De Week van de Nederlandse Taal zal dit jaar niet onopgemerkt voorbij gaan. Op 2 oktober zullen journalisten en schrijvers een krachtmeting met elkaar aangaan. Neerlandicus Carla Sluisdom, die de motor is achter de organisatie, vertelt hoe alles tot stand is gekomen. Waarom een dictée? Eigenlijk was ik gewoon op zoek naar iets leuks om te organiseren. Dat een beetje leerrijk en interessant en goed voor de mens is. En ja, ik ben Neerlandicus. Ik heb ook veel te maken gehad met journalistiek. Ik ben journalist, ik ben eindredacteur geweest. Dus de journalistiek heeft een apart plekje in mijn hart. Dus zo kwamen we op het idee van een dictée. En wel voor journalisten, omdat dat mensen zijn die elke dag met die Nederlandse taal werken. Natuurlijk leerkrachten ook en een heleboel andere groeperingen, maar journalisten zijn via hun gereedschap, de Nederlandse taal, zijn ze in constant contact met de rest van de bevolking. Sluisdom legt uit dat het concept van het journalistendictee in principe hetzelfde is als dat wat in de schoolbanken wordt geleerd. Het is de bedoeling dat zaken niet te moeilijk worden gemaakt voor de deelnemers. Het werk wordt op dezelfde avond gecorrigeerd, waarna de uitslag bekend wordt gemaakt. Er is een prijzenpot gekoppeld aan de wedstrijd. Helemaal het concept van Srangantongo-dictee, het concept van het groot dictee der Nederlandse taal in Nederland, datzelfde concept houden we. Maar we houden het wel een beetje klein. Dus klein, ja, alleen voor journalisten, omdat ik ook... Ik wilde niet te groot gaan uitpakken. Hoe dan ook is het de eerste keer dat we dit organiseren. Dus ik wil het een beetje overzichtelijk houden. De nummers 1, 2 en 3 krijgen een geldsbedrag van 5000 SAD, 2500 en 1500. Leden van de Vereniging van Journalisten en de Vereniging van Neerlandici in Suriname zijn ook deel van de organisatie. Sluisdom zegt dat de belangstelling vanuit het journalistiek veld nu nog aan de magere kant ligt. Het kan volgens haar meerdere oorzaken hebben, maar ze blijft hoopvol gestemd dat de opkomst zal groeien met de tijd.